Ouwens, die lijn maar die ouwens het dalen. Dat is recht. Ik zei het zo niet. Ons trap, ons moet vol trap bij noemen. En noemen ze de helft. Ik zei het dan niet. Kom eens. Hij heeft een plekje. Ik zie graag als ik kom krijgen, bro. Ik zal hem hier, ik zal hem die dang mee broem. Ouwens, hij heeft je doempje, ouwens. Maar hij heeft je doempje krijgen, ouwens. Kijk eens, nou onze lantela. Hij kan ons hele naam, ons kunnen je doen. Ik bela krijgen, Mijn bro. broer, kijk die. Ons maak staat bij Priatrus, man. Zien ze, dan kijk wat we... Madam, ik was 14 of 16 toen ik al stam. Als je na eten gevoeld, zak bij die achter niet dam. En die nummer papa zelf, ze moet nog voortaan om te halen. Maar voel Papa wat is apela? Promo aan mijn dota. Wat wil is apela? Wat dan is het bij de Isabella? Nee, ja, bij de Isabella. Bij de Isabella. Loop aan je kamers. Oh, die mannen zien die mannen. Boenen die man. Oh, kom hier. Bro, Pietrus. Ja, Pietrus, nee, nou. Pietrus, wat gaan nou aan? Wat zijn jongens hier niet? Wat hij jongens zien? Houd je doempje of zo voor doempje, ja. Ik zoek ook op bela. Hier blij, ja. Hoe dat je zoeken naar doempie. Nou, Ouwens, ik woon eens houtjes te raar. Ja man, we gaan kijken man, ouwens. We gaan kijken ouwens, houtjes en dan gaan we kolen. Ouwens, kijk hier. Ouwens, kijk man. Ik ga nou een naai gezien met doempa. Ik zoek aan jong, bro. Ayaw pa rin naai. Sabi Pietrus sa Joy. Man, ik moet step man, ouwens, klangela, ouwens. Houtjes en het Zo, hij man gezien man, ons master daar. Ik zie nou wat hij Dan 3 poten. Wait, waar, gewoon met 3 poten, gewoon bij de hele, gewoon bij de hele. Gewoon kijk eens houtjes aan man, en dan zoeken ze ons man. Ang kanino mo's velos ik sa lipatan sa bila ik zoek volle fodziza sal jou wat be net size van wat a baliza ze wil die ouens bekieza maar jou special is af ze kan nie klim op 'n spanga ze se push ze sak ze moet vas kyk dis 'n plan jong pata ek gee na one time fokkie jongens wat sala hy sal kry of dala vir dis wat wil dala na jou voel voor wat is apela promo aan my dota voor wat wil is apela Fatan, ese pata yo Isabella. Naya baita yo Isabella. Baita yo Isabella. Sais Latini, baita yo Isabella. Owens, isala. Wat umpak. One for the family, one for the chase. I do it for the rockless, I do it for the plane. When I get my first money, I'm a biplane chain. I cut up the guns and fill up the leather. OG and Luda, we chase the Mandelas. I pick up the phone and he tell me, my brother, do you know that we will be rich till forever? I come from the flesh, but I'm laminating Gucci, B.I.G. and I'm feeling so juicy. Luda G, hey, go damn it. Kennis binnen uit jacuzzi. Alle street fighters, alle CC's, er is Wat kan? Ahoy, wat kan tayo? Ahoy, doon. Ahoy, dumpak staan op. Ahoy. Staan op ons. Ahoy, di ba sa 3 poten? Staan op ons. Para di ka biri. Staan op. Hey, stand up. Ouwens,
Wat mijn bitches en zet voor een brang gooi met leven ik laat de storm alle supremacy die share met maat en met Hennessy als niet zie je weet je na mijn mari tu einde tu bitches nooit vallen Naast de Engelse kant. Sexy light die mijn zin is met nou kop met mijn die grootste Kijk je Owens, wat je gaat doen aan die man. Dan beloven jullie van ons viootjes krijgen. Nu ga je recht maken, Owens, hoe zit ik? Mijn broer, rich boy. Ons, ala ka mura, wala ons. Weet je, Owens, uiteindelijk waar daar gebeurt, man. Maar we zijn ook hier elkaar toe gaan opstaan. In gewoon met ons. We slaan er nou, toen wat de bier. Die slaan er kan op en ik allemaal is flow. Ik weet het erg waar daar gebeurt, Owens. Hoe je het waar ik voor erg. Kom eens zodat. Ik begin maar van die boete, maar ik stola Annie. Kap safe met die broers Annie. Yo, ik zie. Mijn broer, kan je ja? Ik zie wat kan hier. Owens, wat kan? Wat kan? Hoe is dat nog? Wat kan je, Owens? Owens, wie kwam mee, Owens? Wat is hier nog? Slijm, zo is die slijm. Vlug, moeit. Owens, wie kwam mee, jongen? We gaan toen daar bij ons, man. Kom maar, zit dat aan je. Ja, wat is het, kom man. Ja, Owens, kom deel ons. Zo. En dan maar als een poesje swap. Ga flow met die grap. Ja, Owens, is hij zo. Owens, kom maar. Als ze wegkrijgen. Helemaal weer. Mag ik zo hoeien? Owens, ik zet vast. Maat, Owens, maat. Maat. Dat zien we nog hier van ons. Wat zeg je? Gaan weg, gaan weg. Alles